De Internationale Dag van de Kinderrechten, dat hebben we hier gevierd vandaag, 20 november. Dat is over de hele wereld de Dag van de Kinderrechten. En dat hebben wij gevierd met een voorstelling, een kindervoorstelling. Het is een leuk verhaal met liedjes, met allerlei voorbeelden, maar het gaat over kinderrechten uiteindelijk. En met allerlei workshops voor de kinderen. Een rap maken, met techniek dingen doen. Er was ook een lezing voor de ouders overigens. En eigenlijk is het de aftrap deze dag van een heel schoolproject wat we op de scholen gaan doen. Want in januari kun je zien op de site van stichting cultuurchameleon.com, of nee, beter gezegd medialab.com, medialabcuraçao.com. Op die Medialab kunnen leerkrachten hun klas opgeven. Vanaf januari kun je inschrijven voor een ochtend dat we aan de slag gaan met kinderen over kinderrechten. En dat is eerst een beetje inhoud en dan altijd een leuke workshop van een hele ochtend duurt het in totaal, maar een leuke workshop als verwerking van dat kinderrecht. Dus dan ga je rappen of je gaat filmen. De website, het is voor scholen bedoeld, dus schoolklassen kunnen zich daar opgeven, www.medialabcuraçao.com. Het is heel belangrijk. We hadden hier vanmorgen ook nog de kinderombudsman, of het is de ombudsman die ook kinderombudsman is. Hier die ook in zijn speech even toegelicht heeft dat toch ook nu er weer extra aandacht is voor kinderrechten. Bijvoorbeeld iets heel kleins. Ik las gisteren ook in de krant, of iets groots eigenlijk, dat vluchtelingkinderen hebben eigenlijk helemaal geen status en geen rechten hier. Dus die hebben heel veel dingen niet. Die krijgen een kinderrecht, dus een recht op scholing, op schoon water, op een veilig thuis, op eten en drinken. De kans om het is ook een recht dat je niet geslagen mag worden. Dat benadrukte hij nog heel even. Ook geen corrigerende tik. En de kinderombudsman heeft dat hier nog even uitgesproken, dat ook niet mag. Dat mag gewoon niet. En dat is belangrijk, dat we daar aandacht voor blijven houden en dat we daar aan werken. Dat het voor ieder kind ook geldt. Want het is niet vanzelfsprekend dat kinderen dat allemaal hebben.